Precies 75 jaar geleden was Zeeland het toneel van een grote en ingrijpende militaire operatie. De Slag om de Schelde. Vandaag Operatie Vitality. De Slag om Zuid-Beveland. Na de val van Woensdrecht maken de Canadezen zich klaar om door te stoten door Zuid-Beveland. Maar de Duitse verdedigers hebben zich voorbereid. Grote delen van Zuid-Beveland zijn onder water gezet en de Duitsers hebben zich verschanst op de dijken. Daarom besluiten de Canadezen tot een tactische zet. Vanuit Terneuzen, aan de overkant van de Westerschelde, steekt een Schotse eenheid met buffalo's de Schelde over om de Duitsers in de rug aan te vallen. Op 24 oktober in de vroege morgen startte hier operatie Vitality 1. We staan nu in het midden op de Kreekrakdam. Het was voor de Canadezen toen geen makkie. Ze hadden geen luchtsteun, want het was nat, mistig. En het was eigenlijk meer werk voor de infanterie. Want de tanks die werden beschoten, Canadese tanks door Duitse anti-tankwapens. Als je er nu op terugkijkt, dan was het eigenlijk toch betrekkelijk vlug gebeurd. Bij de strijd om Zuid-Beveland speelt het weer een grote rol. De voortdurende regen zorgt voor een drassig slagveld. Maar het is vooral de zware bewolking die de opmars vertraagt. Omdat er geen steun vanuit de lucht kan plaatsvinden. Nou, eenmaal voorbij die Kreekrakdam werd het echt lastig voor de Canadezen. De Duitsers hadden grote gedeeltes onder water gezet, ondermijnd. En ze maken erg goed gebruik van die dijkjes als hier. Op strategische punten er stond anti-tankgeschut. En ja, het was uitkijken geblazen. Je zou het eigenlijk een Zeeuwse polderoorlog kunnen noemen. Het Zeeuwse landschap wordt eind oktober 1944 door de Duitsers dus optimaal gebruikt. De Bevelandse dijken blijken de perfecte verdedigingswerken. Al gauw wordt duidelijk, mede door het slechte weer, dat snel doorstoten er niet in zit. Nou ja, eenmaal als de Canadezen hier aankomen bij het kanaal door Zuid-Beveland, ja, dan volgt er natuurlijk nog een betere pil. Die Duitsers die hebben er eigenlijk goed verdedigd, overal achter die dijkjes. Maar ik denk dat ze op een gegeven moment dachten, we trekken ons terug achter het kanaal. Dan kunnen we ons eigenlijk heel goed verdedigen. Maar ja, goed, dit was Vitality 1. En op dat moment startte Vitality 2 op 26 oktober. Ja, we hebben ons paviljoen de landing genoemd, na de landing van Baarland op 26 oktober 1944. We zijn de Schotten hier geland als onderdeel van Operation Vitality 2, hier op Amber Beach in Baarland. Vitality 2 is inderdaad een amfibische aanval over de Westerschelde. Met een landing van Schotse troepen op Amber Beach en iets verderop Green Beach. En dat moet een spektakel zijn geweest. 131 buffalo's die hier geland zijn. Ja, D-Day in het klein. De landing was een succes dankzij deze buffalo. Een paar weken eerder was hij alleen gezet bij operatie Switsbeck, de oversteek van de Braakman. En de Duitsers waren compleet verrast. Dit hadden ze niet verwacht. Ik bedoel, maar ze kenden het helemaal niet, zo, die grote amfibische dingen waar zoveel mensen in konden en materiaal. Groot succes tijdens de Slag om de Schelde.
We hebben er de bevrijding aan te danken hier. Wat was er nou zo bijzonder aan die Buffalo? Het beste terrein natuurlijk om een vijand tegen te houden, dat is een klein stukje onder water zetten. Daar had hij geen probleem mee. Als hij de grond raakte, dan trok hij zijn eigen gewoon vanwege die schroepjes aan die treks gewoon door. Maar kwam hij in diepwater, dan ging hij gewoon varen. Dan was de voordrijving ook door die schroepjes. De Buffalo's doen de Duitsers op Zuid-Beveland de das om. Op 29 oktober, 5 dagen na de start van operatie Vitality, trekken ze zich terug op Walcheren. 2 dagen later staan de Canadezen voor de Sloedam. Nou, hier hebben we de landingsklap. Ontgrendelen aan 2 kanten. En je kunt hem hier naar voren duwen, dan gaat hij naar beneden. En dan op de andere zetten, dan kun je hem naar boven opdraaien. Deze Buffalo, het is wel het bijzonderste object, vind ik zelf, uit het museum. Ja, hij is tekenend voor al die landingen in Zeeland. En ik zou wel zeggen, ja, dit is eigenlijk het symbool voor de Slag om de Schelde. Eind oktober is Zuid-Beveland bevrijd en staan de Canadezen voor de Sloedam. Maar de Duitse kustbatterijen op Walcheren blokkeren nog altijd de vrije vaart op Antwerpen. En dan besluiten de Canadezen tot een heel rigoureuze maatregel. Ze gaan de dijken bombarderen met als doel het hele eiland onder water te zetten. Op 3 oktober 1944 bombarderen de geallieerden de zeedijk van Westkapelle. Later worden ook op andere plekken gaten in de dijken van Walcheren geslagen. Het eiland komt voor een groot deel onder water te staan.